mei de feestelijke opening van de Gouden Maandag. Nee, sorry, de Gouden Ontmoeting. De Gouden Ontmoeting. En dat is een ontmoetingsmoment voor ouderen hier in de Wiek bij de Groen. Het is vooral de bedoeling dat elk jaar wezen mij zat er hem goed viel en werd er hem goed bijvielt om je te wezen. De gasten hebben tijdens de geerkomsten een wijdwijdig programma. Maar die begint elke keer hetzelfde, met een lunch. In het midden is dan lunch, maar dat is van Joertes dan natuurlijk. En aast wordt het misschien ook wel, is de bedoeling dat ze een groepje bij elkaar komt die dan eerst badschippen had en dan uiteindelijk de maaltijd doet. En na het meal is het tijd voor activiteiten die toch de bezoekers zelfs uitkiezen en sammelen worden op een wijdboerd. Nou ja, eigenlijk werkt het allerbest dat mensen zelf bepalen wat er gebeuren gaat. Nou, wat er nou al stiert, speeltjes, wel een creatieve ding, anekdotes vertellen aan elkaar. En nou ja, alle bezoekers die er binnen geven zin van welke activiteit moeten we de volgende keer doen. Welke heeft u bedacht? Wij hebben net bedacht dat de bingo ook wel een heel leuk idee zou zijn. Die staat nog niet op het bord, maar die brengen we wel in. Het lijkt nou al heel gezellig. We hebben eerst lekker koffie met taart gegeten. Toen kon je wat fris krijgen en nu krijg je dus een lekkere lunch aangeboden. Ik heb nu al een aantal mensen die ik in een aantal jaren niet gesproken heb ik nu alweer gesproken. En dat was even heel leuk bijpraten.